Hey, Ja, wat ben je aan het doen? stummen aan het verzamelen voor het LVK, voor de finale. Stem maar aan het verzamelen met ballonnen die geen niet terugstuurt. Ja, nu wel, let maar op, dat ziet toch iedereen? Ja, tuurlijk. Wie anders? Kom met. Ja, Mag ik een appelsap en een pulsje alsjeblieft? Dank u wel. kijk, dus dat stummen kind dus ook anders. Ja, op 16 januari zien we live in de uitzending van L1, radio en tv vanaf 6 uur. Oké, zeg maar, als ze dat niet kunnen doen op vrijdagavond. Dan kun je zich naar de herhaling kijken, de dag erna, vanaf 10 uur. Maar net, stel, ik kan niet loeren op vrijdag en ik kan niet loeren op zaterdag naar de uitzending. Kan ik dus ook niet stummen dan? Jawel, maar dan moest je even onderstand nummer noteren, zodat ze op 16 januari Ja. tussen 8 en half 9 Ja. kunt bellen of sms'en. Of Ja. op 17 januari tussen 12 en half 1 kunt bellen of sms'en. Alleen maar dan kunnen we stummen. Alleen maar dan. De maas wel maar één keer per telefoonnummer stemmen. Oké, en natuurlijk ook alleen maar op liedje 43 van us. Nee. De mos ook op 2 andere liedjes stemmen. Oké, die wat in die halve finale zitten. Ja. Oké. Ja. Leeflui wilt Geer tot Veermestreek vertegenwoordigen op het LVK. Loer dan in het weekend van 16 en 17 januari naar de live uitzendingen bij L1 Radio en TV. Of loer even op ons Facebookpagina. Ich ken de wereld aan LVK 2015. Dankjewel. Dankjewel. Dag jongens, dit is van u. Ik ben Patrick. Succes op het LVK. Dankjewel. Goed jongens. Allee, hoi. Hoi. Hey, zie je nog altijd het werk? Oh, heerlijk.